Het is nu tijd voor onze huisdichter Dirk om wat te zeggen. Dirk, wat heb je te zeggen? Rood, wit, blauw, ik hou van jou, hier ben ik geboren. Mijn bloed is rood, mijn huid is wit en mijn hart loopt een blauwtje als ik moet horen hoe anderen je verguizen. Ik hou van je vlaktes, heuvels, graanvelden, weilanden, je fletse luchten, flats- en rijtjeshuizen. De bossen, de heide en de mensen die zeiden: links sympathiseren met de Nederlandse identiteit. Mensen die trots zijn op onze handelsgeest en onverzettelijkheid. Mensen die onze strijd tegen het water weten te waarderen. Die onze voorvaderen die voor vrijheid streden eren en in meer of mindere mate op de hoogte zijn van wat uitgerekend wij hebben betekend voor de economie, politiek en gillende takken van sport. Wie van onze tradities, muziek, nuchterheid en organisatiestructuur gewoon gelukkig wordt. Ik hou van jou. Ik ben een trotse Hollandse boerenknul, een blanke autochtoon. Maar hoewel liefde blind maakt, heeft iedereen zijn schaduwkanten. Acceptatie daarvan is de eerste stap. Ik hou van Holland, heel veel van Holland. Maar dat maakt niet dat ik niet snap dat. Wij lijken te leven in een chronische ontkenning van ons duistere verleden. Erkenning daarvan zou zorgen voor herkenning in het heden. In plaats daarvan ontkennen wij geïnstitutionaliseerd racisme. Plaatsen wij mensen in fucking hokjes en bieden we zonder scrupules een podium aan fascisme? Negeren wij koloniale roots die prijken op een gouden koets, betichten wij andersdenkenden van een slachtofferrol? Waar wij verblind zijn door onze tunnelvisie, papegaaien en schapen maken ons horen dol. Als we joods-christelijke normen en waarden hebben, zeg ik: wie zonder zonde is, werpen de eerste steen. Elk volk van elk vaderland maakt fouten in het algemeen. En accepteren dat ook wij niet feilloos zijn, is volgens mij de eerste stap. Het negeren, bagatelliseren in plaats van zulke shit doseren vanaf de basisschool, dat is wat ik niet snap. Gedane zaken blijven woekeren, ze nemen geen keer maar leren van. Het DNA van een samenleving wordt bepaald door de manier van omgang met de collectieve geschiedenis. Onkruid vergaat niet, maar dat wil niet zeggen dat het niet constructief te wieden is.